Een jubileum vieren in coronatijd, dat is nogal een uitdaging voor sportclubs. Een groot feest zit er met de maatregels net in en dus zie je de verenigingen naar alternatieven. Dat geldt ook voor korfbalclub DTL uit Hantem. Precies 60 jaar geleden dat de korfbalvereniging DTL opricht is. En dat wonen wij toch net helemaal ongemerkt voorbij gaan laten. En daarom hebben wij iedereen vregen in het dorp, of de leden in ieder geval vregen in het dorp, om de vlaggen uit te steken. En ik hier op het complex steken de vlaggen uit. In de oranje 60 jaar is een soort bad bij de club. DTL had op dit stuit meer dan 100 leden. En het is daarmee voor deze regio een heel grote vereniging. Dat had eerst een maatje met motors, zeg ik altijd. Maar goede motors waren die de sportvereniging en oppakken willen. Als je weet dat in elk West-Dongerdeel en in Oost-Dongerdeel haast elk dorp korfballen. En er is nog eigenlijk nog maar één dorp voor, Boeten-Dokkum. En van Oud-Dongerdeel, om het zo maar even te zeggen, is alleen Hantem nou die doorbloeien is van een korfballerij. We hebben wel het voordeel dat je geen voetbalje is. En ik ga altijd zeggen, van een voetbalje wel prima. Ga dan uiteraard Holwert of Dokkum. Maakt het maar niks uit. Maar je blijft een korfbalje houden. In Hantem bloot dus volop reuring bij de club. Het gebouw van DTL wordt op dit stuit hielendal vernijd. En ook de trainings binnen tussen alweer meerdere weken los. Maar toch mist er wat, het oranje hier. Wij van DTL hopen dat het na de simmer weer los kan. Er werd aan sneurs vermaakt betekent dat middags al die activiteiten zijn en het bruisend hart van het dorp is. En dan is het stil. Het is gewoon stil. Dat voelt heel raar. En we zijn wel weer, toen we begonnen met trainen, toen we net andere activiteiten doen. Maar het voelt zo raar, het voelt zo onwennig. Het is onheimisch. Ook bij voetbalvereniging De Waarden in Damwart komt het jubileum in zicht. Voor een paar maanden bestaat de voetbalclub 75 jaar. Dat is pas op 1 september. Maar er wordt wel al druk over nijtocht. Nou, we hebben een groep mensen eigenlijk die een jubileumfeest organiseren. Dus we hebben de Waarden, dus we houden wel van een feestje. Het is afwachten hoe het komt. We zijn op het veld scheidjerijk en dat soort dingen al wat organiseren met een drone dan in dit geval. Als het er ook wat weten we net, maar zodra we green al jacht hebben, dan maken we gewoon gas aan. En dan zwaar ik gewoon dat er een leuk iets komt. Maar de club gaat het verder goed. Ook al binnen er geen competities en is de kantine dicht, de vereniging kan hem nog wel redden. We hebben drie yieldmotors, om het zo maar te zeggen. Dat is de contributie, dat is de kantine en dat is de PR. De PR draait volle toeren en dat draait nog steeds volle toeren. Dat gaat heel goed. De kantine is dicht, daar hebben we geen omzet van. Maar we hebben een dusdanige buffer financieel, dat we daar helemaal eigenlijk geen last van hebben. Ik mede terug de subsidies die we krijgen van de overheid. Ja, en het verduurzamen, daar hebben we precies op die tijd daarmee begonnen en eindigen. En daar profiteren we ook van. Dus we verdienen alle geld met hetgeen wat nu bij ons verloren is en op dak leidt onder andere. Of er in september een feest houden wordt in Damwart is nog even een afwachtje. Maar als de regels het taal zitten, zal het om de Waarden net lezen. Wij zijn wel een vereniging die heel snel schakelen kan en een hele hoop vrijwilligers had. En dat we daardoor eigenlijk vrij snel wat dingen op poten kunnen zetten. En dat doet het inderdaad ook nog best wel een tijdje. En het is net alleen nog in september, hè? Het is het hele jaar, dus dat kunnen wij mooi doen.